Wie vandaag in Grauw loopt, kijkt net even anders naar het dorp. Want achter de voordeuren en in de tuinen vind je kunst in alle vormen en alle stijlen. Een heel weekend is het kunstroute Grauw. When you search for silver's gold, so we sail the waves, cursed and slaves so long, John Silver's gold. Liedewij Philips, je speelt heel mooi muziek op je harp en je zingt mooi. Maar je hebt nog een kunnen. En je hebt een heel mooi boek geschreven. Ja, klopt. Ik ben ook schrijfster en het is eigenlijk echt van een hobby uitgegroeid tot een beetje mijn beroep ook. Mijn boek Zoals de Zee is nu uitgekomen in oktober bij uitgeverij Rebel Books. Dus ja, is echt heel leuk om naast het muziek maken ook veel met schrijven bezig te kunnen zijn. Oké, nou ik zou je heel veel succes willen wensen en nog een heel leuk weekend hier op Grauw. Ja, dankjewel. Well, a pirate's life is cold when you search for silver's gold. So we sail the waves, cursed and slaves so long, John Silver's gold. Mia Vos, ik hoor dat jij de klasse oudste bent. Ik ben de klasoudste. Ja. Ja. Wat is jouw leeftijd, mag ik vragen? Hoe moet dat nou zeggen? 90, alleen vooruit. Nou, leuk hoor. En nog Crea Bea? Jazeker, jazeker. Wat maak je allemaal zo? Want nou ben je aan een pannenlap of zo bezig. Of? Ik ben nou een spray aan het haken. Het ziet er wel kleurig uit natuurlijk, maar het is, volgens mij ben je nog 10 jaar bezig. Dus ik moet nog 10 jaar mee. Ja. Daar heb ik voor geteerd. Oké. Op naar de 100. Dat zullen we doen. Dat zullen we voor zorgen. Top, dankjewel. Martina de Bruin, waar komt u vandaan? Ik kom uit Wilhelminadorp. Dat is een dorpje vlakbij Goes, aan de overkant. Aan de overkant, ja. En waar bent u zo creatief in? Ik ben creatief in keramieke figuren, zeg maar. En schilderijen, ijzerdraadschilderijen, gecombineerd met aquarel. Oké, dat is ijzerdraad, ja. Maar die hoofdjes van die boerinnetjes, zou ik maar zeggen, dat is van deze kant? Nee, dat is van mijn kant, Zuid-Beveland. Ja, het is de protestantse klederdracht, zeg maar, van toen. Ja. Het is puur hobby. Ja, hobby, maar ik bezoek wel verschillende kunstmarkten en kunstroutes om wel te verkopen, zeg maar. Klopt. Okay. Nou, het ziet er heel mooi uit. We gaan even een kijkje nemen. Dank u wel. Wel, oké. Kunstenares, wat hebben u zo al gemaakt hier? Ik heb een paar airbrushwerkjes meegenomen en wat pasteltekeningen. Dus dat doen we allemaal bij de Crea Club in Klingen. Allemaal wat dus. Oké, dat is airbrush. Ik dacht echt dat u die kindervoetjes en die armen het tekent had. Nee, dat is airbrush. Dat is een heel klein fijn spuitje. Dan kun je doseren de verf en de lucht. En dan ga je heel dichtbij, heel fijn, ga je dat namaken eigenlijk, de handjes en voetjes. Nou, daar gaan we nog even een kijkje naar nemen. Dank u wel. Oké, dankjewel. Jullie bedankt. Cabby Carla. Carla, jullie hebben wel hele mooie breiwerkjes hier gemaakt met die poppen. Waar doen jullie dat? Wij doen dat in Malpertus op dinsdagmiddag van 1 tot 5. En dat is een onderdeel van Hulst voor elkaar. En het is niet alleen breien, maar het is ook schilderen, diamond painting, zag ik. Ja, het is alles wat met handwerken te maken heeft. Dus schilderen, tekenen. Nou, als mensen het leuk vinden, mogen ze altijd komen kijken bij Malpertus. Bij Malpertus dinsdagmiddag van 1 tot 5. Nou, oké, dankjewel. Succes. Ik heb Ludo Giels. Ludo, u maakt wel hele bijzondere dingen.
Ja, bijzonder durf ik me niet zeggen, maar ik maak misschien wel bizarre dingen, ja. Van afval, dat de mensen weggooien, probeer ik toch iets leuk van te maken. En soms lukt dat en soms lukt dat niet. Maar ik vind dat u nu heel creatief bent op uw leeftijd. Ja, ik ben nog elke dag bezig. Het is werkelijk een virus. Het is een drang voor zoiets te maken. Het is werkelijk kind blijven, spelen met materiaal. Ja. Dat is helemaal super, dank u wel. Zonder dank, graag gedaan. Anita van Waterschoot, ik vind dat we hier bij een heel speciaal schilderij staan. Kun je er iets meer over vertellen? Ja, het is een foto die bestaat uit 3 opnames. Dus je maakt in de camera 3 foto's. En het is een beetje net als vroeger toen je rolletje niet door zou draaien. Dus er komen 3 foto's op 1 plaatje. En dan kan je een beetje spelen. Dus dan krijg je het dromerige effect wat je op de foto ziet met de knikkers. Maar dat was een techniek van vroeger dan. Maar het is nou een digitalere techniek, maar dat gaat ook. Ja, alles wat je vroeger gewoon kon met je rolletje, dat kan je bijna allemaal ook weer met je digitale camera. Dat is een techniek waar je kort mee bezig bent of al langer? Fotograferen doe ik al heel lang. En omdat ik het zo lang doe, ga je steeds op zoek naar nieuwe uitdagingen. En gewoon foto's maken blijft ook nog steeds heel erg leuk om te doen. Maar dit is dan een nieuwe uitdaging om eens iets anders te proberen. Het ziet er heel speciaal uit. Dank je wel voor de uitleg. Oké, dankjewel. Annemarie, we staan hier in jouw tuin. Hier is van alles te zien. Met hoeveel kunstenaars staan jullie hier? Met 6 keramisten en 1 met fotografie in de schuur en 1 met etsen. Ja. En we zien hier in een cirkel in de tuin. Dat staan allemaal vogeltjes in en wat bloemetjes. Heeft dat een speciale betekenis omdat dat zo in die cirkel staat? Nou, dat middelste beeld heb ik gemaakt na het overlijden van mijn man. En nu had ik toevallig heel veel vogeltjes en ik vond ik er wel mooi bij passen. Ja. Het ziet er in ieder geval heel mooi uit, maar de rest ook allemaal. Hoe lang ben je zelf al mee bezig? 15 jaar ongeveer. Ja, op les zit ik en nog steeds met de andere keramisten die hier in de tuin staan. Ja. En iedereen heeft zo zijn specialiteit? Absoluut, ja. Wij gaan even een rondje doen in jouw tuin, want het is groot genoeg, hè? Ja, helemaal goed, geniet ervan. Wieger, content met het aantal kunstenaars die aan hier staan? We zijn content en zeker met de kwaliteit van de kunstenaars die hier staan. Iedereen die zich aangemeld heeft, staat hier ook. En dat vinden we fijn. En iedereen, denk ik, is ook tevreden met het aantal bezoekers. Ondanks het feit dat we natuurlijk concurrentie hebben van op het ogenblik een heleboel evenementen. Het weer is droog en ik zei je de vorige keer al, als we iets organiseren als ik het doe, er is altijd zon en morgen is er ook de zon. En dus ik zou ook tegen iedereen zeggen, morgen is het zonnetje, dus kom met z'n allen inderdaad ook weer naar de Grauw. Ja. Hoeveel kunstenaars zijn er in totaal? Op hoeveel locaties? Nou, er zijn 18 vaste locaties, maar hoeveel kunstenaars er zijn ook heel veel kunstenaars die met z'n 3 of z'n 4 op 1 locatie staan. Dus dat zou ik uit mijn hoofd zo niet durven te zeggen. Nou, ik denk dan morgen dat je pintje kunt gaan drinken op het weekend, omdat het misschien een slacht is, maar morgen nog even afwachten. Nou, dat pilsje drinken we even goed op het weekend, maar morgen slaagt het even goed. Kijk, als de kunstenaars tevreden zijn, de mensen die hier komen een plezierige middag hebben gehad, dan zijn wij tevreden. Oké, super bedankt. Merci. Bedankt en tot ziens, hè.
Het is een bijzondere sfeer in Grauw. Al die kunstwerken, mooie muziek. Een plek waar creativiteit en gastvrijheid hand in hand gaan. En dat maakt deze kunstroute meer dan zomaar een wandeling.